In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben weer veel nieuws voor u. Na de reclame een wat zwaarder onderwerp. Daar kom ik dadelijk op terug. Laten we beginnen met het belangrijkste nieuws van vandaag. Protest van taxichauffeurs. De taxichauffeurs op Curaçao hebben aangekondigd dat ze zullen gaan manifesteren vandaag, op het moment dat minister Cooper in het parlement praat over een nieuw plan voor het openbaar vervoer. Een van de punten in dat plan is namelijk dat er meer busterminals op Curaçao zouden komen. Die zijn er nu op Puna en Otrabanda. En de minister werkt aan een plan om bijvoorbeeld ook in Barber en Julianadorp een dergelijk terminal te installeren. De taxichauffeurs vinden dat ze niet goed gehoord zijn en willen manifesteren. Actie tegen geitendiefstal. Het is een onderwerp waar parlementariër Elvin Gerard al lang mee bezig is. Het leed dat de geitenhouders op Curaçao overkomt omdat er zoveel geiten gestolen worden. De minister van Justitie wil werken aan een oplossing en er wordt nu gedacht aan het installeren van chips in de geiten. Dat is een goede oplossing, zegt Gerard, en hij is blij dat de minister open staat om te werken aan een oplossing voor een groot probleem voor de geitenhouders. Oplossing voor het personeel van FDEP. Zoals bekend had minister van Financiën enkele maanden geleden een gratificatie, een bonus voor alle ambtenaren aangekondigd. De Sant Antoni bonus voor ambtenaren is dat een bedrag van 1750 gulden. Voor mensen die bij overheidsstichtingen werken en niet volledig in dienst zijn, die krijgen 500 gulden. Maar de werknemers van de FDIP kregen maar niks. Het geld was wel gestort op de rekening van de organisatie, maar niet op de rekeningen van de medewerkers. Al op 20 augustus gingen ze onder leiding van de APVO hiertegen in protest. En nu meldt de Extra vandaag dat het geld wel gestort is. Vergadering over Enya-lening. Het parlement van Curaçao, tenminste 3 partijen, PAR, MAN en Trabalpa Curaçao, hebben gevraagd om zo snel mogelijk te vergaderen met minister-president Pisas en minister van Financiën Silvania over de voorgestelde Enya-lening van 1,2 miljard gulden. Zoals bekend heeft Nederland het aanbod gedaan om dit geld te lenen, om daarmee te zorgen dat alle gepensioneerden van Enya zeker zijn van hun pensioen. De 3 oppositiepartijen willen zo snel mogelijk hierover in overleg met de minister-president en de minister van Financiën. Nog even verder over het parlement van Curaçao, want deze week hebben we de sluiting van het parlementaire jaar meegemaakt en de opening. En zijn ook de cijfers bekend geworden van de aanwezigheid van de statenleden. Er zijn 2 statenleden die bij alle vergaderingen, alle 35 openbare vergaderingen en 19 commissievergaderingen aanwezig waren. En dat betreft Junio Carolina en Gilbert Doran, allebei van de MFK. Nou zegt aanwezigheid natuurlijk niet alles over de deelname aan de vergadering, maar wie de parlementaire vergaderingen met regelmaat volgt, hoort met regelmaat Carolina en Doran. De parlementariër die het minst vaak aanwezig was Miguelangelo Lo Martinez van de partij CEM. Hij kwam maar naar 10 van de 35 openbare vergaderingen. Boelie van Leeuwenprijs naar Orlando Quales. Orlando Quales heeft de Boelie van Leeuwenprijs 2023 in ontvangst mogen nemen. Dat is een prestigieuze prijs die de overheid van Curaçao uitreikt aan mensen die zich op een hele goede manier presenteren op verschillende punten, onder meer cultuur, journalistiek, maar bijvoorbeeld ook sociaal. Orlando Quales werkt al meer dan 50 jaar voor de lokale journalistiek, vooral voor de radio. En hij kreeg gisteren de prijs uit handen van minister van Onderwijs Citré van Heidoren. De prijs wordt sinds 2009 om de 2 jaar uitgereikt. Alleen in 2021 gebeurde dat vanwege de coronapandemie niet. En dan gaan we naar voetbal. De FFK praat niet met Dick Advocaat. Dat heeft het bestuur van de Curaçaose Voetbalbond laten weten. Dit in reactie op berichten in de Nederlandse media dat Advocaat in de picture zou zijn voor een bondscoachschap van Curaçao.
Dick Advocaat heeft al heel veel jaren ervaring in de voetbal. En keer op keer zegt hij dat nu hij echt met pensioen gaat. Maar zijn naam wordt genoemd. Hij heeft tenminste zelf aangegeven dat hij met een land praat over het bondscoachschap. Dat zou ook Polen kunnen zijn. Zo werd eerder in de media aangegeven. Maar nu schrijft de Telegraaf dat het om Curaçao gaat. De bond zelf zegt op dit moment niet met een nieuwe mogelijke bondscoach te praten. Alle aandacht is nu op het opstarten van de competitie per 1 oktober. Dit was het belangrijkste nieuws. Even naar de reclame, dan zijn we bij u terug. Di conta hasi tanto pergunta den censo 23, e lista di pergunta di censo ta extenso. E dato nan collecta por ayuda den mio tomo di decisión na beneficio di nos habitantes nan, nos barrio nan y nos país. CBS ta pidi boa cooperação, umbia cada 10 anos. Nós está apreciar que bota tra tempo para contestar e pergunta na censo 23 de maneira abrir. O processo está relativamente fácil se você cooperar. Nós encuestadores tá bom de trem e tá honra boa privacidade. Tá suma dados de tua família e usa nan coletivamente. Pergunta nan tá vai tocante habitante nan de casa de família e tocante nan vivienda. Família cooperar, saco censo 23, tapahanha vista total e anônimo. PCI é família que te coopera. Abo também, pa nossa com nos tá. Een onderwerp waar we niet elke dag aandacht aan besteden in Exceljournaal, euthanasie en het gebrek aan regels hierover. We kregen onlangs een brief van Theo van Rens. Hij is ziek, ernstig ziek, terminaal ziek. En hij vindt het jammer dat er op Curaçao niks geregeld is wat euthanasie betreft. We hadden gisteren een gesprek met hem, dat zullen we vandaag tonen. En we zullen de komende tijd ook verder op dit onderwerp ingaan. Theo van Rens schreef in zijn brief aan ons dat hij onlangs een van zijn honden moest laten inslapen. En toen besefte dat zoiets met beesten misschien nog wel beter, of in ieder geval er zijn regels voor. En bij mensen wordt het een beetje aan iedereen overgelaten. We spraken hem omdat hij betreurt, omdat hij niet in de richting wil gaan dat hij dadelijk zo ernstig ziek wordt dat hij tot last van zijn vrouw Patricia zal worden. We spraken met Theo van Rens. Kijk, ik had er van tevoren al wel over nagedacht, maar vooral doordat we onze doberman Bruce hebben moeten laten inslapen, dacht ik van nou, dat is toch eigenlijk heel mooi gegaan. Mm-hmm. Die hond is met alle liefde en rustig ingeslapen. Bij de dokter. Bij de dokter. En waarom kan zoiets, ja niet op die manier natuurlijk, maar toch wel zoiets, eigenlijk niet bij personen? Als het slechter met u gaat. Ja, als ik het niet meer zie zitten en mijn vrouw ziet het ook niet meer zitten. Want uiteindelijk, als het fout gaat, dan word ik haar toch tot last. Niet overlast, dat denk ik niet, maar wel tot last. Ja. En zij moet ook verder met haar leven. Dus dat zijn twee dingen. A, ik zie het niet meer zitten als ik een kastplantje ben wat ik alleen maar tegen het plafond aankijk. En ondertussen doe ik al liggende in mijn broek. Ja. Dan is dat niet fijn. Niet met de gedachte dat het niet beter Ja, gaat. uiteraard. Zonder Ja. enig uitzicht op beterschap, maar alleen uitzicht op slechter, slechter, slechter. Een hospice ziet Theo niet zitten. Hij legt uit waar het volgens hem precies om gaat. De beschikking hebben over mijn eigen leven. En uiteraard moet dat dan getoetst worden, zoals er in Nederland ook zorgvuldig gebeurt. Het gaat niet zoals met Bruce, je brengt hem naar de dierenarts. Zo gaat het natuurlijk niet met mensen. Nee. Maar uiteindelijk moet je wel zelf kunnen beschikken van dit hoeft niet meer, er is geen uitzicht op verbetering, laat mij maar gaan. Laat mij maar gaan. U heeft er een brief over geschreven. Heeft u er al reacties op gehad? Ja, van een paar mensen wel, ja. En wat zeggen die? Ja, nou, allemaal positief. Iedereen begrijpt het. Iedereen begrijpt dit. Alleen het wordt niet geregeld. En waarom is het niet geregeld? Ja, ik denk omdat onze politici andere dingen te doen hebben. Of er geen zin in hebben, of denken dat dat electoraal verlies opleidt. Ik weet het niet, ik begrijp het niet. Maar uiteindelijk zijn zij ervoor om dit soort dingen te regelen.
En u zegt in uw brief aan het eind, stelletje sukkels, ga Ja. ermee aan de slag. Ja, precies. U heeft uw vechtlust niet verloren. Nee, precies. Volgens Van Rens is de oplossing, die er nu niet is, maar er zou een oplossing moeten komen, relatief eenvoudig. Uiteindelijk is het ook nog een keer zo. Ze hoeven het niet het wiel opnieuw uit te vinden. Het is een kwestie van de kopie. In Nederland, dat is een keer goed bekijken of daar dingen in staan die op Curaçao niet passen of zo. En paste. Ja. En klaar. En eigenlijk zou dat gewoon moeten gebeuren. Dat zou gewoon moeten gebeuren. We gaan Zonder enige twijfel. praten er heel rustig en ontspannen over eigenlijk. Ja, dat komt deels, op zijn minst deels. Ik ben mijn hele leven al van, ik vecht tegen alles. Maar als ik op een gegeven moment zie van, ja, dit is een verloren strijd, dit kan ik niet meer winnen, dan leg ik me daar ook bij neer. Ik accepteer gewoon zoals het is. Maar u zou wel willen dat er, mocht het zeer verslechteren, u gewoon het heft in eigen Ja, handen kan precies. nemen. Uiteraard. Dat is het doel van mijn brief. Het zal mij niet meer gebeuren, Nee. maar dat er wel aan gewerkt wordt. Zoals gezegd, een onderwerp waar we verder op in zullen gaan bij de Extra, omdat het tot nu toe al veel reacties heeft opgeleverd. Van Rens zelf heeft veel reacties gekregen. En we merken ook dat het in de samenleving leeft, dat veel mensen begrip hebben met het verzoek om iets te regelen voor een waardig uiteinde. Wie het hele interview met Theo van Rens wil bekijken, kan naar de YouTube-pagina van Extra. Het is zo 8-9 minuten lang en dan ziet u het volledige gesprek. Wij zijn er deze week niet meer, we zijn er maandag weer, dan hebben we weer nieuws voor u. Ik hoop dat u er dan weer bent. Volgt u ons via Facebook, druk dan op volgen. Volgt u ons via YouTube, druk dan op abonneren. En dan zien we elkaar maandag weer. Het allerbeste, tot ziens, dag.